Ik heb deze gekocht in de Action en we gaan eindelijk kijken wat hierin zit. Volgens mij kostte dit 6 euro. Ik zei nog de hele tijd tegen mezelf, laat het liggen, maar toch nam ik het mee. Ik ben nu wel heel benieuwd wat erin zit. Dus een gigantisch paasei. En er zit dus iets in wat te maken heeft met Twix. Oh no. Oh, en er zit ook nog een Twix onderin de doos. We hebben sowieso al 1 Twix. Fijn hè? 1 Twix voor 5 euro. We hebben dit gigantische paasei. Het ruikt naar chocola. Volgens mij zit daar niks in hoor. Ben ik weer gescamd? Maar allee, ik dacht dat hier iets ging in zitten. Kan ik het zo open doen? Ik dacht dat ik het mooi kon open doen, maar dat was niet. Er zit dus niks in, hè. Ik dacht op zijn minst dat er een Twix in ging zitten. Of dat die chocola gemaakt ging zijn van Twix-stukjes of zo. Ja, ik ga dat eens proeven. Dus wel lekkere chocola.